van Baal en dit is die van mij. Mooi. Juist de maat. Nou, meneer en mevrouw, 10 Wittermans. Oh, huur ze dat bij? Welkom. Die spreekt ook plat. Nou, maar die Hollanders van tegenwoordig willen ook met een dag slummen. Ja, met de LOI kom je er wel, hè? En de wereld is en de andere dag. We zijn nog tegen op het sociaal. We samen en zoeken verandering en schaal. En God in de ziel. En ze wel allemaal. Geniet van het leven zolang als een kind.
dames en heren, Riékelts, Plat. En ik zit te tegen. What is
hand op het bed, maar de pakken nu dood en wat komt dan bezat. Ja, nu zag ik niet morgen, nu moet ik de voorbeeld, sport op zijn pad. En sport op zijn pad. Chic is mich da. Een vakantie geboekt naar Mexicaans zo gaat ik niet meer bekend. Want het zal me tegen en 2 weken regen wordt terug naar mijn bed. Als je niet nu maar luidt, wat voor het vertrek, maar die griepige van. De griepige van. Chic is mich da. Zie weer aan hoe het in, de links op mijn deur, met Ricardo in het bad. Ik denk tot het verrekt, kom vol op de bed, op die zus van jou wat. Ja, zie Frit met de zomer, en die moertje, ja, zie warm op de zak, warm op de zak. Overal, soms is het even niet meer, is de vlees als de innerlijk plat niks in meer. Hupsen het even gehad, ik de chic is niet daar. Soms gaat echt alles verkeerd, heb ze niks van de foto van vroeger geleerd. Heb ze het even gehad, denk de chic is niet daar. Ja, voor wat niet? Het is hartstikke gezellig, hè? En dames en heren. Nou, Goed, wat is het nou? Mijn vrienden, hoe strokjes, hoe steeds, blijft toch ons Rico. De historie, Victorie en opbouw, het schijnt niet zo waar. Doch met die vriend op ons ieder enkele dag. De Presentatie, de hoogste is de schoon, en de fantasie. Het aanvaart is de week op mijn slotjes, zolang als zie de maanden. Kom maar de rustmolen spiegelt en schreeuwen. Kom maar even op de huutjes. En tweede gewoon. Ik al geluid. Die op de mieter, goed voor stoel, en Sjnuffelère.
toch was Riékelts. Durf met die story Victoria nog in het Gertie geschlagen. Doch bin ich schütz op ons Riékelts even door. Ik heb Peper op de kwijtspielen geholpen. Leg allemaal in. Weet je dat het weer? Op de links gezet. En speel ik het ik al de rust. Ja, toch niet staan. Ons nog zo. Als je de verleer. Maar dan gaan we weer met die handen erop. Ja!
wat hier met de koninklijke Harmonie van Gronsveld met de Drumband die deze avond tijdens ons jubileum hier in Riékelts had neergezet.